zit je met een volle stamtafel hier. Aan de linkerkant de rietsleden. Dus, en aan de linkerkant de rietsleden van mij, voor het jongens de andere kant en aan de andere kant de dwarpen. We hadden wat koppeltjes binnenkwam de zacht. Verder Brugsma van Oud-Dongerdeel, nou Noord-Eerst-Friesland. In combinatie met Jelmer Kok, mag ik het goed zeggen, van Ije. En we komen dicht naar verder van Verwedderdiel. In Klaas Cotanus. En dan hebben we Klaas de Jager, hebben we dan nog als laatste met Stef Jortsma. En we hebben het hier toe hangen. En Klaas komt van het voormalige Kalmeloon, toch? Ja, sorry, Kalmeloon. Ja. Dus we hebben Kalmeloon, we hebben net helemaal zien van de roes zitten, maar we hebben het hier. Hoe handelen we met hem is van verbond met de Minskip. Het is het coalitieakkoord. Net iedereen zit in de coalitie die hier aan de tafel zit. Maar het is wel eens goed om te jaren. We beginnen even met de dwarpen, van hoe die dat ervaren. Maar ten eerste, kennen je hem kwam er wel? Van gezicht, ja. Van gezicht wel. 12 van het rijden. 12 van de Nou, tijd. Haas ging wat beter, verder ging wat dichter wat minder. Ja. Ja, Volgens mij heb ik elkaar veel gezien ja, dat, in de school in Colum. ja, Over ja. de dorpen. De score valt me nog niks zo. Mooi. Dan begin ik even met Jelmer. Dan komt dit Ije, vastzitter van Dwarsbelang. Rinstek al hier in mei. Hoe ben die contacten met de rietsleden uit het algemeen? Of met de gemeente? Wat mij neemt, hoe is het in het verliezen? Hoe is het nou weer vast? Ze hebben natuurlijk een volle grotere gemeente gekregen en dat natuurlijk was zijn weerslag op het contact. En ik heb eigenlijk net zo heel veel ontwaan, want de gemeente is vrij groot. En het aantal punten die belangrijk zijn, die best zo talrijk van je, dat het haast net te bezetten is om met alle dorpen contact te houden. Wij vonden het in Verliezen wel makkelijker, hier is het makkelijker contact, want het wordt eigenlijk al volle liedse, dus dan is het logischer. Als je bij een heel groot bedrijf werkt, dan werk je bij een liedbedrijf. Bij een liedbedrijf heeft natuurlijk volle makkelijk contact met alle geledingen binnen zo'n bedrijf. Nou, dat is bij de gemeente nou extra. Dus dan zie je dat op te lossen met dorpencoördinatoren en oren ding. Maar ja, dat moet al je nog een beetje zien plak vinden, ervaren wij. En dan moeten we zelf ook enorm onder kar loeken. Maar dat is op zich, ja, dat jet er natuurlijk een beetje bij. Want was er een resultaat behaald, dan was er zelf ook wat voor de man. En hoe is het beleid met betrekking? Stef, is toch hoe het beleid nou is met de gemeente met betrekking van de contacten? Het beleid is volgens mij, ik zit nou zelf net meer in het bestuur van Plegers-Belang. Ik zit in de commissie regiozaken, om het zo maar te zeggen. Stef is nou minister van Buitenlandse Zaken. Maar we hebben boercontact met de dorpencoördinatoren en we hebben natuurlijk ons contactwethouder. Dat ben op dit stuit de belangrijkste contacten. Wat ik wel heel belangrijk vind, is alweer een ledenvergadering, dat er toch een vertegenwoordiging van de gemeente daar ik bij is, om die feeling ik met de dorpen te houden. Ik ben natuurlijk legio dorpen in wat eerst. In al het Kolmeloon weer wat overzichtelijker. Maar ik snap heel goed dat er dan een verdeling maken wordt. Maar dat vind ik wel heel wichtig. En Klaas, hoe ervaart u dat? Ja, nou we gaan een paar momenten dat wij echt contact hebben met de gemeente. En dat is vooral bij uw vergadering met alle leden van het hele dorp die aansluiten bij het Dwarsbelang van Verwet en Hegebeint, waar ik dan in zit, dat die naar de vergadering komen. En daar komen de raadsleden ik onder andere om mij praten en te luisteren. Dat vinden wij wel heel wichtig, dat er al jaar op tafel komt van wat er speelt en dat er naar luisteren wordt. En dat er gelijk een reactie op komt. En wat nou ook zijn is de dorpencoördinator die we hebben, daar maakt ze weer goed gebruik van. Die mij wat ons betreft wel wat meer oeren te bedeeld krijgen, maar over het algemeen gaat die communicatie wel heel goed. Ham verder geen wensen meer, dat gaat nog goed, dus... Nee, die wensen ben er zeker wel. En zoals je had verder wel mooie projecten nou erin, dus we zijn wel heel intensief als Dwarsbelang bezig met de ontwikkeling van het dorp. Maar daar ben ik nog een paar dingen waar wij nog gaan werken willen. We hebben de gemeente en rietsleden en iedereen wil nodig gaan. En er is woningbouw wel een groot onderwerp van. We willen graag meer woningen in het dorp gaan en dat gaat net zonder slag verstoten.
Dat je net goed genoeg. Dat gaat net goed genoeg. Maar dat leidt dan al die factoren, maar er komt nog wel eens een versnelling in. Nou, dat kunnen we wel behamen, ja. Ja. Ik vanuit de Zwartregio, we zijn al bezig met een analyse. Wat regio, wat is dat nou weer? Is dat Westergeest. ook de Waddenzee, maar dat is het net nee, dus. dat is een beetje meer. Ja, we willen graag wel wat van het Waterfonds hebben, maar dat is wat anders. En we hebben Westergeest, al het woord en de Triemen. Die twee dorpen lezen mooi bij elkaar. En we zijn al nou, zo'n 5, 6, 10 hier haast volle meer met elkaar rond oparbeidje. Zeker toen we in de fusiegemeente maar Noord-Eerst kwamen, zouden we nou, als Marmeko-geerwerkers, dan krijg je vaak meer van elkaar dan ieder apart. We hebben toen ik de dorpenfederatie uit Kolmeloon oprichten. Die is ik nog, die had ik nog. Vandaar dat ik de minister van Buitenlandse Zaken ben. Goed. En wat ook, maar in die watregio ben je nooit dwanden om een analyse te doen van waar in die drie dorpen, wat is de wenningbehoefte van de bevolking en wat is wat voor type wenningen en wat zo'n, laat ik maar zeggen, kansrijke locaties wezen waar dan bouwen kist. En dat is een heel nieuwsgierig gebeuren. En, nou, we zitten er al middenin en we hopen in juli ergens een rapport erop te leveren. We doen dat net zelf, we hebben er een bureau voor vregen wat dus helpt. En, maar dat vind ik wel heel belangrijk. En dat is net zo dat we dan denken, nou daar kan weer maar te bouwd worden, dat is zelf ik wel. Ja, maar dat gaat 5 tot 10 euro in. Maar als het nou net beëinst, dan komt er dus nooit wat. En dat, zo stekken we dat in. Ik hier over het algemeen wel een stukje tevredenheid hoe het gaat. Nou, ook eens even naar de andere kant. Je zit ze al hier al eens keer te zien. Nou, wat mogen we dan nog meer? Ja, dat is slechts dan, nou verder, wat was meer? Nou, ik ben blij dat de structuur begint te werken. En we komen uit een periode van corona, wij eigenlijk heel weinig koen. De dorpencoördinatoren, ja, dat is echt het oorspreekpunt voor de gemeente. Wij komen op de I-vergaderingen, net als partij, maar heel duidelijk ook namens de Riet. We proberen er altijd met 2 man aanwezig te zijn. En wij waarderen dat ook heel erg. En ja, daar komen vaak ook wel weer mooie contacten uit voort. Hè. Dus wat ik wel merk, zodra er een probleem is, dan weet ze gelukkig u als Rietsleden heel goed te vinden. En zo moet het ook wezen. Het is groter man, maar de drompel om bij Rietsleden aan te klappen is net groter van mijn gevoel. De afstand is misschien wat groter qua kilometers, maar net qua bereikbaarheid. Zoals voor meer contact gaan willen met de dorpen. In principe wil je met iedereen natuurlijk maximaal contact halen. En mijn dag besteedt ook uit 24 uur. En nou, het Rietswerk is gewoon in een nieuwe gemeente is drukker voor Rietsleden als in een andere situatie. Dus dat moet, Maar je had er nou echt meer. ja, maar je moet alle jaar als Rietslid wel hetzelfde besjen en bepraten. Dat had niks met de kwantiteit uit te staan, maar met de kwaliteit van het Rietslid, heer Hans. En dan als je op een fiets gaat, dan boel je soms uit aan je hagen. Dus dan Ja, kun je nou, ik mooi ben wel met je blij dat ik een zielfietsen. elektrische batterijke erop heb, want anders is mensen ziel wel heel erg voor. Ik ga even terug naar dicht naar hoe ervaar je het? Nou ja, ik vind eigenlijk dat we een hele goede slag hebben gemaakt door te gaan fuseren. Ik heb ook in de gemeenteraad in Verwedderen deel gezeten. Nou, en ik kan alle 3 de heren wel zeggen dat het bij ons in Verwedderen deel eigenlijk heel weinig was. Dat we naar dorpsvergaderingen gingen, ja dat ging je wel omdat je in een dorp woonde dan, omdat je gewoon als inwoner er dan zat. Maar vanuit de raad werd dat niet gedaan. En als ik dan nu zie wat wij allemaal op poten hebben gezet. Woongroep Betaalbaar Wonen. We hebben 2 avonden gehad. 1 in Kolm en 1 in Bedaard. Dat is wel jammer, want er is nu vanavond is de presentatie wat er is uitgekomen. Maar ja, we zitten nu hier. Maar ja, en ook over het bouwen van woningen. Dat is ook wel in de raad een hot item. Dus het is niet zo dat wij denken, nou ja, die dorpen willen dat wel, maar het gebeurt niet. Het moet allemaal natuurlijk even. En ja, dat wordt mij ook wel eens verweten. Ik kom dan uit het bedrijfsleven en dan zeggen ze, ja, jij wil altijd veel te hard. Ik heb wel eens gezegd, als wij zo omgaan met onze klanten, zoals wij met sommige zaken in de gemeente omgaan, dan waren we al lang failliet geweest.
Maar goed, dat moet ook leren en dat heb ik inmiddels al geleerd, dat het niet allemaal even snel kan. Maar, en ik ben het wel met Verder eens, wij zijn gewoon bereikbaar. We staan met naam en toename op de site van de gemeente, telefoonnummers, e-mailadressen. Dus ja, de afstand is misschien in kilometers wat verder, maar een belletje is gauw gedaan. En ik heb wel het idee dat wij als raad daar wel heel actief in zijn. Klaas, Klaas merkt nog. Klaas, Ja. Hoe spits Klaas dan voor je? Nou, dan wil ik toch even het verliezen naar het joodhelje. Heel dat in voormalig Kalmeland, dat gaat eigenlijk de hele, of een groot gedeelte van de rietsleden, die gaan naar al die vergaderingen, dwarsbelangen. En vaak werkt een groot deel van het college daarbij. Men jijde aan, en dat weet eigenlijk zo'n beetje. Was nou juist, is de Griffie die deelt u zien. Nou, het is net zo dat we als rietsleden elke keer net hetzelfde dwars te gaan. Nee, we roleren door de hele gemeente. En dan wordt ik verwachten dat je als rietslid, vaak is die een koppel van 2, dat er een verslagje maken wordt en dat ook inzien wordt bij de Griffie en dat komt in IBABS te staan. Dus toen kun je echt bij waarom lezen van hey, wat is het? IBABS, wat is dat voor technisch raadwoord? IBABS, dat is een softwareprogramma voor onder andere rietsleden. Maar ik denk dat het in de provincie gaat. En wat ik soms de debatteringsjaren en de debatten in de Tweede Kamer, daar werken ze ook met zo'n soort systeem. Dus er zijn alle documenten erin. Nee, maar dat is duidelijk, dat is net een soort moeraswerk die verzint. Nee. Ik vind het ik vind het een prachtig programma. Ja, iets basiskennis meest ik wel wat aan, hè? Ja, maar ik denk van de luisteraar is het waarschijnlijk net duidelijk wat een Nee, IBABS IBABS is een softwareprogramma, daar komen dus al documenten in. Vroeger kreeg je een envelop van 5, 6, misschien wel 10 cent met een dik thuis in de brievenbus. Nu is alles digitaal, je kan asseren, je kan een handtekening bij maken, je kan zelf stukjes tekst invoeren. Ja, ik vind het echt een heel mooi systeem. Facebook van de gemeenteraad, hè? De Facebook van de gemeente. Ja, zo krijg je. Maar dus er wordt een verslag maken en dat kun je echt gewoon weer rondlezen, echt van haar en die heren. En dat vind ik wel een heel Trouwens, plus. misschien wel goed dat we toch even door IBABS gaan. Elke keer kan ik al stikken op via de gemeente en internet. Dus dat is juist Het soms is wat achter een slotje. Ja, maar dat wel heel discreet wezen dicht. Het meeste is openbaar. Ja, dat Facebook is van de gemeente, Nee, dan ben ik benijd. Ja, ik heb dan ook liken en zo of net? Nee. Nee. Dat dan weer net. Maar wat live. Dat moet live. Oké. Maar hoe hebben hij de taken dan verdeeld? Hè? Want Brilsma komt uit de voormalige gemeente Dongerdeel als rietslid. Hij je nou echt de meeste contact met de plaatselijke belangen in Dongerdeel en hield dat voor hem gemeente waar u komen. Ben daar het contact nauwer of maakt het geen verschil? Nou, zie verder zit met wat meer mensen in de gemeenteraad met zijn partij dan dat ik dat zit. Dus ik zal zelf alle contacten moeten leggen. Maar goed, ik heb ook mensen van mijn partij die mij steunen en die door de hele gemeente wonen. Dus daar heb ik heel veel steun aan. Maar wij gaan overal heen en we wisselen ook en dat is hartstikke goed. Dus ik kom op plakken dat ik ben net eerder geweest ben bij de Dwarsbelangen. Dat is gewoon heel keer. Dat is heel lang om met de elektrische fiets. Ja, ik wil jongens dat ik wel eens de auto nemen. Ja, dat is wel heerlijk. Dat is toch een beetje fit, bloed, hè? Nou, Ja, even nu, er worden alle keer plannen maken. Nou, het college maakt het plan en de riet die besluit er. Er wordt al je informatie invullen, al je inspraak. Kem dat alle keer nog een beetje behappen als dwarsbelangen, plaatselijk belangen. Ja, dat gaat op zich wel goed. We zijn hier dan redelijk goed opgedeeld in commissies. Elke commissie doet zijn ding en daar zit zich bovenop en die zie je dan het contact. Wat ik nog wel weer in krijg van wat zo'n je nog een beetje willen als dwarsbelang. En nou, we gaan natuurlijk hier, wij zoeken heel graag wel dat de gemeente even gas jouwt met die energietransitie. Want we gaan een prachtig mooi beschermd dwarsgezicht. We hebben eigenlijk net maar uit de fotten kennen. En dan wacht je wel eigenlijk een heel skoft op dat de gemeente er een keer een klap op jouwt van wat nou wel mij en wat nou net mij. een troostwijs er hier tek. Ja, dat is wel een ding van, nou ja, dat baart u zo zwaarder als dwarp zijn. Hield ik van het dokum, voor Ja. een bedaad is zo'n beschermd gebied. Ja, dat moet goed op trot achter. Je moet er van de ene kant de dorp en de stad zo origineel mogelijk houden. Van de andere kant maar het ik leefbaar blijven. En daar wordt nou een afwaging in maken. Ja, Maar het kan u zich net vluchten nog. mooi. Dat helpt de burgers wel niet en niet. Dus ja. Ja, maar dat denk ik wel. En zo. 10 hebben 10, hè, dus... Ja, maar ja, de hele boel mag ik net afbreken. Dus, maar dat is een Nee, heel goed dat compromis. bedoel ik niet. Met het voortschrijdende techniek kan je daar heel wat in.
Mooi. En ik zie uit, we beginnen even over de energietransitie, maar het gaat ook over al die plannen. Ja, je naaste gemeentehuis is nou het hele verhaal hoe Wijn. Nou, Jelmer en Stef en ik ben de vorige keer, nu ben we er net bij. We moeten dat ik al even verdelen, maar want ik zie welke plannen het hier lijn worden bij de dwarsbelangen. Kan dat al je behappen? Dat is eigenlijk de vraag van Stef of Ja, het is wel een soort werk, want wij aan dezelfde structuur dan Jim Dwarsbelang, dat wij in verschillende werkgroepen zitten en elke werkgroep had zijn eigen taken en zijn eigen gebied waar die mee bezig is, zeg maar. En door die verdeling kunnen we het op zich wel behappen. Het is alleen nog wel zo dat we moeten wel voorwaken dat de gemeente het ik helemaal biedt dwarslid van zie ik het eerst maar even nu en dan reageren wij er wel op. Het moet wel een keerwerking zijn met de gemeente en die willen we wel constant aan het zieken, maar dat is soms wel even wat extra energie die vanuit het dwarsbelang richting gemeente maakt van wij willen wel stappen zetten, maar we gaan wel de gemeente ik ben nodig. En daar is altijd een wisselwerking die wel spannend is, zeg maar. Maar die keerwerking, wat bedoelt ze? Maar is er nou wat mij? Nou, wij gaan kijken bijvoorbeeld onze Haastrit, Hoofdstraat is helemaal vernaaid. En daar gaan wij in principe vanuit het dorp de plan vooral maken. En nou een architect bij Lutsen. En vervolgens bij de gemeente vregen om dat te financieren en dat verder uit te voeren. En dan dat gaat op zich wel goed en op een gegeven moment dan is het klaar, maar dan zijn er nog wel wat dingetjes die dan wel missen. En dan, zoals het straatmeubilair en zo, en dan hebben we best wel volle werk om daar dan aparte subsidies voor aan te vreken om krijg je les puntjes nog weer even op i te zitten. Om toch even nijbankjes en even de puntjes op de i te krijgen. En dan wordt er dan al vregen van, dan kun je hem daar subsidies helpen. Maar ja, dat is wel een soort papierwerk waar een portrettiert in zitten. En wat uiteindelijk wel slaggert en uiteindelijk er wel komt. Maar Dat er een vrij stuk dingen en ik wil dat wel dat ik mij vastzitten. Ja, nee, ik ben klaar. Ik ben klaar. Ik zie dat er dat wel door die vorm dat er volle meer gebeuren kan. Ik ga zelf de speeltuin in portefeuille gewoon als wethouder. Nou, wat we hier elk dorp daarin konden we krijgen een webcam per dorp doen. Nou, door deze vorm binnen er wel speeltuinen van 150.000 euro kwam door dat dwarsbelang die had zo'n subsidies onvrede kent. Dus dat je bereikt er echt wat mee. Ja. Maar het vreegt wel tijd. ja, het vreegt zeker niet. Ja. Nou, ik wil er even op inhaken. We hebben een aantal dwarscoördinatoren. Nou, die hebben elk een aantal dwarpen in hun portefeuille. En in hoeverre, wat is je ervaring met hun in de geerwerking? Dus de onvrede van subsidies en allerlei werkzaamheden. Nou, in het onvrede van subsidies had die bij ons in ieder geval net echt een rol spelen. Dat hebben wij echt wel zelf diend, denk ik. Maar vanuit de communicatie richting de gemeente, van wanneer qua planning en zo, qua uitvoeren, dan had ik het dan even over de onlid van de hoofdritten bij ons. Qua communicatie tussen het dwarsbelang en de gemeente in, zeg maar, om de juiste persoon aan te wijzen van daar maar even wijzen, daar weer wel heel nuttig, zeg maar. Maar wat krijg ik al even aanstippen van, soms duurt het wat langer, juist doordat er iemand tussen zit, maar dat leidt er meer, denk ik, aan een aantal uren die diegene besteden maar aan bepaalde, aan elk dorp. Ik weet niet hoe dat verdeeld is, maar ik denk dat die wel vacatures best. Dus, ja, dat zal misschien wel veroordelen, maar... We hebben 52 dorpen, 4 dorpencoördinatoren. Dus reken maar uit. Ja. Dan staat nog met zijn wijken. Er komen een hele hoop bij tips. Bij een tips van de dorpencoördinator van Jodaris. Daar valt een subsidie daarin. Maar ik ben het wel eens met mijn collega. En dat het wel enorm veel tijd vergt. Maar dat is natuurlijk ook een beetje onze samenleving. Hè? Ik bedoel, je wil wat weten, je pakt je telefoon en je zoekt het op en je weet het. En ik bedoel, dat is hetzelfde. Je hebt een idee en je wil eigenlijk gewoon dat het gisteren klaar was. En dat is geen aanval. Hè? Dat vind ik juist hartstikke mooi. Als tenminste, ik denk dat de gehele raad zegt van... Eigenlijk is het mooi dat we het wiel net al je opnieuw doet te vinden. En dat gebeurt nou eigenlijk best nog een nou, dan komt die kwart in de gemeente een subsidieambtenaar, zeg maar. Ja. En dus, dat is wel heel fijn. En wij zien dat ik dat even let van is. En dat er ook meer coördinatie in komt. En net wakker hetzelfde. We kijken naar een prachtig dorp en een wijkenfonds. En stel dat het nou bij mij speelt in of zo, dat is net uitkomst. En dan meest één twakker per hier, meest oorspraak. Ja. En als dan het dorp vindt, nou, wij vinden dat een belangrijk en wichtig punt. Vrij je gewoon twakker voor hetzelfde project om. Bij hem zoeken ze het net wel, want de oorspraak is het net.
En dat zwart-witte, daar mogen we dan wel een beetje, Precies, daar ben ik helemaal een beetje mee. flexibel mee om. Ken Ja. ik hier open wij. Daar heb ik wel ervaring mee. Maar dus, onschaf van de AED die we in Watregio verloren hebben, die vertreidwarp onschaf. En hij het één dwarp wel kregen en door het dwarp, zoveel ik weet nog net. Nou, dat wringt ergens, maar goed. En ik weet ik wel met die eens, wij hebben de start maar die analyse van het wenningonderzoek. En we hebben subsidie voor kregen van de gemeente. En vervolgens preuren we er toch, ik moet zeggen, wel wat weerstand natuurlijk de gemeente, dat we dat oppakt hier. Dus er zal vast iets in de communicatie net goed gaan wezen, maar daar mag je wel, ja, daar mag je gewoon wel in vinden brengen. Ja, maar ik denk dat het een stukje wennen is van het ambtelijk apparaat. Hè. Dat is net om daarheen te verwezen. Maar we moeten dit ook maar ook leren. Wij als Riet, het is een nieuwe manier van geerwerken. Ja. Ik nog weer in een Daar hebben we die mooie domverband voor. Ja, ik vind het nog spietig dat daar ben we het helemaal over eens. Oké. Ja. Waar weer het ten als weer wat onwarm. Dat is ook wel heel mooi. Ja. Nou ja, ik wil even wat een vraag, gewoon naar de takken staan. Wat verwacht je de rietsleden van de plaatselijke belang en wat verwacht je de plaatselijke belang van rietsleden? En jou Jim eerst even het woord. Ik even naar de takken staan. Wat verwacht je nou van rietsleden? Wat van je dwarp? Nou ja, zeker de contactwethouder, die mag eigenlijk wel globaal weten wat er speelt in het dorp. En wie in het dorp werd de contactwethouder voor is. Daar heb ik nog contact mee. Ja, dat vind ik van mezelf nog een beetje lastig, omdat ik nou zelf net meer in het bestuur zit. Ja, ooit heb ik zitten. Nou, toen weer de contactwethouder weer wel benaderbaar. Maar dat kwam denk ik door de hele coronaboel. De schouw is maar één keer west, om het zo maar te zeggen. Dat is toen door corona helemaal mislukt. Dus, maar voor mij is dat contact nou wel steviger. Daar heb je ook wel in. Maar dat voel ik graag, maar de toekomst graag ik wel. En in dat verband vond ik het coalitieakkoord op dat punt ook wel heel sterk. Hè. Die heel erg schreeuwen richting het belang van de dwarm. Nou, bij ons is een wisseling geweest, dus het moet weer even opnieuw op gang komen. Maar want zo boeren we ons contact eigenlijk. Ja, die is verdwenen. Nou hebben we een nieuwe en dat is nog wel even een ziekje van hoe pakken we de drie weer op, zeg maar. Dus bij ons leidt het even... Ze wennen het in de warm. Nou, nee, want dat ben wel mooi best, maar zij is het net worden. Omdat zij werd te dicht op het vuur zit, zeg maar. Dus wij gaan nou Pieter Braaksma als contactwethouder. Ja. Ja, dan gaan we toe de wethouders, maar ik heb de rietsleden. Wat verwacht je van rietsleden? Die stiert wat verder af van de dagelijkse uitvoeringspraktijk, zeg maar. Wat verwacht je van rietsleden? Dat die dingen actief agenderen op een gemeenteraadsvergadering van hey. Wij rennen natuurlijk wel eens vers. En wij rennen natuurlijk wel eens vers met je dorpencoördinator. Dat is op zich logisch. Want de dorpencoördinator, ja, maar zo werkt het gewoon in praktijk. Ja, ja. En dat is op zich helemaal net, is geen verwijt of zo. Maar een dorpencoördinator denkt vaak vanuit een eigen perspectief. En die gaan ervaringen opdienen. En door die ervaringen nemen ze beslissingen. En jou is die advies. En ik had wel eens van het gevoel van, nou, wij zo'n volle lever aan tafel willen zitten. Ik maar een soort domconstructie weer. Van nou jongens, kom lekker rond tafel, muurs weer in die pensioen. Hoe kunnen we dat binnen de gemeente mooi trol leiden? Want ooit is het alleen maar die bril die de dorpencoördinator op had. En die is gewoon geprogrammeerd door ervaringen. En misschien even de volle brede loeken. En wie de jaren dorpencoördinator, hey, ze ben in Verwert of ze ben in Triem, we zijn hier mee bezig. Sluit daar maar jongen. We weten nou eigenlijk, we zitten hier een beetje op een eilandje. We weten eigenlijk net wat de rest al je uit vindt. En dat zou ik wel heel graag waarom willen. Want dat wien wij wel wend. Gewoon de samenwerking tussen de dwarpen onderling en dan echt weer koepelend met de gemeente van nou. Want ja, het is een zonde van die tijd, want wij doen het al vrijwilliger er een beetje bij. En ik ga hier alweer naar fantastische subsidiefondsen voor de speeltuin krijgen. Nou, die ga ik maar even opslaan in de telefoon. Maar weet je van jou net wist, ik ze nou net weten. Ja, dat is heel schande natuurlijk. En dat missen wij als dwarp wel heel bad. Maar dan had je toen de contacten tussen de dwarpen onderling. Ja, neem ik met de gemeente. Gewoon met z'n allen om tafel en gewoon als gelijkwaardige partners. Want we gaan altijd hetzelfde doel. We willen een prachtige gemeente van meisjes met prachtige dwarpen en steden of stad. En dat is dus doel voor zelf. En dat doel hebben we al eerder gemeenschappelijk. Dus we hebben gewoon net volle vaker
in groepsverband met elkaar zitten in plak van alle jaar op uw eigen eilandje. Dat mis ik wel een beetje. Dus gewoon- Nou, dit is een mooie oproep. Ik zie de moties in de gemeente hier al voorbij vliegen die jaren. Kun je dat verwacht je? Net alleen de moties. Je bent, ik viel met Fjalt en zo'n Rierslid. En het is natuurlijk net één keer in het jaar bij een e-vergadering plaats belang bij te waaien. Maar ik mag graag in mijn vrije tijd in het dorp omstruinen. En dan kom je in contact met de burger. En dan jij een project wat er leeft. Zou je het op een gegeven moment in dat het nou hier en weer weet ik het mee. Maar als je dan vanuit dat we naar Siel naar de dorp daar reden. Op een gegeven moment er een asfalt op kwam. En er werd er een gele beleiding aangebracht. Nou, toen waren we verwaard dat voort. Dan ga ik kwart inhouden tegen de riet, een stukje verkeersveiligheid. En toen had ik gewoon doen. En de wethouder bracht wat ik daar zijn om dat op te pakken. Om dus de beleiding aan te brengen, staat het jet. En dat werk een wees toen al, dat zie ik hier of twee alleen jet op een jevergadering plaatsbelang, werk hun wees. Dus dat soort acties, dat vind ik gewoon leuk. Ja, dus je agenderen wel degelijk zaken die je uit het warm jaren, die agenderen je wel degelijk in de gemeente. Zeker. Ja. Oké. En dat is eigenlijk het doel natuurlijk van die verslaglegging, dat ik weer nijlezen kan en wat er in Oortwarpen speelt, dat je als riet zijn dat daar. Ja, want ik zit er net van mezelf, ik net van mijn partij, ik zit er voor de burger. Ja, dat het nog in mensen ziel is of in Halm, dat maakt het me niks uit. Maar ik zei het wat structureler wordt. Ja, maar dus ja, dat is erbij. klopt. Maar dan is, dan kom je op een gegeven moment weer met de tijdsbesteding in het kanaal. Want een groot deel van de riet is of student of is aan het werk. En we Nou ja. krijgen ook delen blokjes. Hè? Ja, klopt. Nee, Ik klopt. wist er iets geleden, ik jij het al. Ja. Nou, als je, wat ik de dwarsbelang wel mij aan wil, is in die vergadering, Jontien, nou ja, daar ben rietsleden en kon ik met hun in contact. En net alleen nog aanwezig zijn en wie onjaren, maar je bent natuurlijk ook om een stukje discussie of wat er libbert, om dat natuurlijk boven wetten te krijgen en te jaren. Heb je een beeld wat in het warm libbert? Ik ga net een beeld van alle dorpen wat er libbert, nee. Maar wel door die verslagen van die dorpsbelangvergaderingen te lezen, en kom je daar wel meer achter. Want die staan dus inderdaad, wat de zeiden in IBABS, dus een aparte kolom. En dat kan je dus lezen en dat doe je ook en daar kom je wel achter dingen. Maar ik moet wel zeggen, ik ben bij verschillende dorpsvergaderingen geweest. Maar er zijn ook gewoon dorpen, nou dan gaat het perfect. En daar is eigenlijk niks aan de hand. En als je dat dan, dan is dat heel fijn. En dan het ene bestuur van dorpsbelang is ook het andere niet. Sommigen zitten er maar 5 mensen en sommigen zitten er wel 11. Dus het is ook maar net, nou in Verwert werken ze nu dan veel met commissies, maar voorheen was dorpsbelang volgens mij ook 11 of 13 mensen. Het was echt een heel groot bestuur. Dus dat is ook, en daarin veranderen de dorpen ook. En ik denk dat dat alleen maar positief is. En om terug te komen op zo'n bijeenkomst, toen wij bezig waren met de harmonisatie van de sport, zeg maar, toen bleek dat in die 3 gemeentes die nu eens zijn, dat het allemaal dusdanig anders was en dat het best wel heel lastig was, ook voor ons als raad, om nou te zeggen van ja, zo moet het. Want ja, dan moeten wij gaan daar dan over, wij moeten dat dan beslissen. En toen hebben we een avond gehad in Kolm en daar hebben we zeg maar al die sporten hebben we bij elkaar gebracht. En dat vond ik een super zinvolle avond, want er waren echt mensen, nou, maar hoe hebben jullie dat dan? Eigenlijk een beetje, wat u net zei, van nou, en ja, nou, wij hebben dat zo. Oh ja, dat is eigenlijk ook wel een idee. Dus, nou ja, dat is eigenlijk wel gekomen tot, vind ik, een hele goede harmonisatie van de sport. En ja, dat zou je op meerdere vlakken, zou je zoiets natuurlijk kunnen doen. Maar is een digitaal hulpmiddel, ik nou wat, we zo'n dwarfs-app gaan, ik weet niet meer, Jim dat nou weet, dat we hier ooit sprake van dat we een app gaan zo'n mijn kwanten. Is dat nou een idee om op zo'n manier wat meer dingen mijn kwanten te delen? Dan hoeft ik niet altijd fysiek. Ik geloof dat het Warps echt mislukt is. Maar, ja, had ik al begrepen. Dus waarom en hoe, dat wat blikken. Maar ik met de tijd mee. Maar met de tijd mee. Een dorpcoördinator weet eigenlijk wel van wat er in al die dorpen speelt. En ik ken het ook, wat je collega maar een koor had van hier, gewoon eens even te raden bij Metsel hier, Verwert of wat Ja, dat is hun taak. Maar zij bij volle meer als die verbinding ziek is, dan vind je de eigen en heren van het college. Hè? Dus als er hier zijn, jaren wij natuurlijk het nodige. Maar het is het college die daar de kern in is. Oké. Ik kreeg bericht over
bijna aan het eind binnen. We hadden het hier later vol praten. Ben er nog vragen met het publiek? Want het is, Nou, er is zoveel vragen te beantwoorden. Zo dit is zelfs, hè? Oké. Er is maar één vraag over en dat is eigenlijk de vraag van de zaal. nou, de vraag aan de CL. En dat is, hij een leuke jong? Hij is een leuke jong gewoon. Nou, dat mag een applaus worden. Wij dan. Hij is een leuke jong gewoon. Voetnota al. Ja? Dit is best. Tweede helft wat minder. Derde held, dat is meestal mijn favoriet. Nou, Voordat we naar die tweede helft gaan, wil ik toch even heel kwart van het wasbelang weten, even in één zin. Waar ben je hem trots op in je dwarp? Daar ben ik trots op. Saamhorigheid. Samhorigheid, Ja, de sociale cohesie is heel heus. sociale cohesie. En daar we toch als iets dorp een heleboel van gekregen hebben de laatste jaren. De renovatie en uitbreiding van die dorp zo. We hebben een prachtige nieuwe speeltuin nou. Dus ja, daar krijgen we het allemaal van elkaar. Nou, hartstikke mooi en goed om te jaren. ja. En we komen eigenlijk wel een beetje tot de conclusie dat er overal weer best wel een grote mate van tevredenheid is. Ondanks het feit dat die gemeente volle Rutte worden is. Dus dat is mooi om te jaren. Maar we hebben ook een paar verbeterpuntjes zet. Nou, dat lijkt nou in handen van de volksvertegenwoordigers. Wij zitten rietsleden, daar vraag ik wat in met mij, maar ik zit er er wat met aan. Nou, dat is een mooie afsluiting van dit blokje, toch? Dank u wel.